Na bijna 2 jaar voorbereidingen is het gelukt om jou naar het gemeentehuis te krijgen. En al die tijd mochten we niets zeggen. Al weken verheugden we ons op jouw verbaasde gezicht bij het binnenkomen van de raadzaal. En gelukkig, je hebt ons niet teleurgesteld. Jij combineert heel veel verschillende kwaliteiten met een zeer brede interesse. En jouw aandacht en betrokkenheid bij alles en iedereen die op je weg komt, heeft ons doen besluiten om je in het zonnetje te zetten. We hadden hiervoor de gemeente nodig, maar ook de verschillende organisaties waarin je actief bent. Ze schreven mooie, ondersteunende brieven. Zo mooi dat zelfs de koning moest erkennen dat je vandaag een lintje verdiende. Onze gemeenschap mag zich vandaag gelukkig prijzen dat deze 4 inwoners een koninklijke onderscheiding krijgen. Ik ben er trots op. En wat u dan allemaal doet met die toomloze inzet, ik ga dat proberen ook weer samen te vatten. U bent wat dat betreft, net als de andere 3, een zeer bijzonder mens met veel kwaliteiten. Dat u altijd klaarstaat met heel veel enthousiasme. U organiseert de exposities, hoofd- en eindredacteur. U doet gewoon het hele dorp dan in uw eentje. Dus mooi werk, opknappen van de graven. U schreef vele artikelen, lid en bestuurslid, ouderling, lid en secretaris. Daar draait uw hand niet voor om. Een mooi palet. Ja, en hele, u gaat er van stralen ook. Schaatsochtenden organiseert voor anderen. Onderzoek naar lokale bijnamen. Het zijn al heel veel dingen. Ik hoop dat u het allemaal nog bij kunt houden wat mevrouw van Stien allemaal doet. Ook vrijwilliger en bestuurslid. U zorgt gewoon dat dat geregeld wordt. U coördineert het ensemble voor de openluchtdienst. U was vrijwilliger en secretaris. Ja, ik wil het hier eigenlijk bij laten. En ik weet dat ik nog onvolledig ben. Want het is indrukwekkend. En het is zo indrukwekkend, mevrouw van Stien, dat ook in uw geval het zijn majesteit heeft behaagd om u te benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. Gefeliciteerd. En iedereen die voor jou is gekomen en deze dag met ons meeviert, is er trots op dat ze jou kennen als een vrouw, moeder, dochter, zus en vriendin. We houden allemaal van.